Ik heb me al jaren verzet tegen de gedachte dat ik als burger, want dat ben ik ook, een klant ben van de overheid. Ik ben geen klant van de overheid, ik ben een mede-eigenaar van de overheid. Een aandeelhouder. En die overheid moet zich bewust zijn van het feit dat zij eigendom is van de samenleving. En niet een of andere vreemde macht die aan de hand van algoritmes en automatiseringssystemen mijn individuele geval denkt op te kunnen lossen. Zo werkt het niet. Ik wil als mens behandeld worden. Ik wil dat mijn individuele verhaal, dat het ergens gehoord kan worden. Dat ik vervolgens niet overal mijn zin in krijg, kan ik ook voorstellen. Maar dat is wat fout gegaan is naar mijn idee in het vertrouwen tussen de burger en het bestuur en de politiek. Dus ophouden met dat hamer op dat aanbeeld van een kleine en efficiënte overheid die door middel van automatisering dingen voor mensen regelt. We moeten een sterke en vitale overheid hebben die een schild is voor de zwakkere en een stimulans is voor de sterkere. En die mij als burger ziet staan en me niet ziet als een lastige, niet te vertrouwen klant of object of whatever. Maar die kleine overheid, dat hoor ik nu bijna niemand meer zeggen. Zeker niet na die toeslagenaffaire en überhaupt in deze coronacrisis, hè? Het is goed, het is heel goed om te horen. Ik roep het zelf ook al jaren en zal het niet de enige zijn. Er was alleen een coronapandemie voor nodig. Ja, nou goed, laat ik zeggen, natuurlijk, we geven allemaal geld dat voor ons allemaal is. Maar we willen ook allemaal goed behandeld worden en het gevoel hebben dat die mensen van de overheid, waar ik er zelf ook even ben, er voor ons allemaal zitten.